Ricky. If you want to them boom on that them boy na ye boy. They feel that na smada. And unless ma guy, unless ma I don't know guy ede. Ma demand that he demand the potty come. She meet her. Yeah. That come from men say the online me kay that come from Hen Aline. And Miss Pemre is going to tap on an important concert. Basha go to. But look, Basha. Or does that one tag? Look at Ramandrape. Eldorado. Does that one tag the money a Coty one? They might make patches of too. Pet too ready. And let's go for one place pet. One place pet they make you Basha. Did you only say go well then? And that all the idea relax. He'll believe he'll be scarred them boy there. And it's sang bring you to your fascinating go. It's saying he'll send a lot of carols. Yeah, so it's happening with another one. Small smile of when they wear fist of your son and something. There you come, get them normal. Then boy that Ronnie and Ricky who taking. Nema Obiama Canada, man, they buy so much too. That's my okay. And you can hear good methods of conversation. Yeah. Abu Miji Odi and for the rest authentic so come. Yeah, the Basha di Kam, me bado di Oktu, me bado di Jahimundu. Video di tego gides ma fuda penaka takondre mi kolika lobi sisayani bari wa video di drape ang ala den trama drape sang edu de fanu du des masang edu de fanu du drape baru odi barakata Europa odi bari wilespeki kode masa nadadi tabiki kramang tabono felantu bari odi Ubari odi alade ede kapten ede Basha kapten Damoli ubari waudi ameke mama madu de ubari waudi de pikin de mama ibara las mafia waudi ma mesen wang kode le yasa kogi wan trowe fan fu unu trowe luistera sang akola sengram mami de ki SD abe belmi wan tu de afesi taki agram ade erg heel erg ziek en betekent dat hij met elkaar komt naar toetrasma, maar dan helaas niet kon zien. Later bel me baka dat amman op tang en helaas is dit amman komen. We condoleren dus maar dat die hele familie dan iemand trouwens al last one lobby one thing. We wist de sterkte en ja, gado asma ano deda dede, maar agoros toen er masrasi ja dan ubode fosi Ernie. Bas Ernie, mi ombar was ma in bijzonder odi pos mi go door aan programma omdat hij daki efi matiskopi te im skopen baka sei im skopen baka au daki foto shato ta dan tapa FBS wala sanya pasa da wa masen wan bare kong di sekisomenisma transa na unenka ba te dendo in chadenen dati fina jay na sanen ma anego tak no bosprika ma suta hel yanta fu Libanon we na ala respecti me bari o di seide me bari o di tede na ko on that dimi picham ma baka da fasfari yake adwengi respecti me up so hey hor afstami ma dens ma di e jompa se tak do sani van dom hey om dom te zijn, hoef je, daarvoor hoef ik je opleiding te volgen. Je hoeft alleen maar dommer te handelen. Ja. Dat we Libina was. Maar ma schreef in Mahelian te zoeken voor Libanon. We apiki mooi. Je schreef je toch Ernie? Ja. En dat na Libis ma fasi. Dan no one hart, no one san nede. U loben so. So, en ataka yera yere. Je mag yere. Dan, da yera yere mi piki. A piki baka. En mi loben ujam mawano. Say hoor. Dan is masa wango tak laulau sa megden takikin. Dat na mimina prit pani. En dat libis manomang. So, dan, udena sani. Oké, dan ben ik taki wordt ik a onderwerp direct. En ik voel op Facebook pagina dat we taki a onderwerp die na winti en slavernij. Ja papa, ik want to aantekenen ja, omdat ook dat op internet, meneer mas op dat misref nee, dat op internet. Ik laat dat over aan 3 mensen, het Caribisch gebied, Europa, maar ook 2 mensen hier in Suriname, die dat voor mij bijhouden. En om niet taak voor bedrapen, maar ik houd wel bij. En waar nodig, dan
geef ik de nodige richtlijnen. En hoe strak nou richtlijn, maar zoals ik kom, dan aan de hand daarvan we bepalen programma, een thema. En mevrouw Angelina van Samson voor Nederland reageert. Dat was dan niet voor slavernij. En daar die thema, het thema, ben ik goed. Want om dom te zijn hoef je maar niet dom te zeggen. En dat was zeker meneer Sabi. Ja. Mevrouw Angelina van Samson zegt, hoe kan het dat men spiritueel en cultureel heel erg bezig is met het goede, maar ook met het kwade? Waarom kon het niet in de slaventijd, toen de mensen heel wreed waren tegen hun slaven? Dan mevrouw Angelina, akapus ne kamini kaba. Ja toch? Hiermee, dan moet ik een juridisch voorzien. Hiermee geeft ze aan dat je het kwade met het kwade ook kan beantwoorden. En daarvoor zijn we er niet. Ja toch? Maar ik heb ze bedoel, we hebben zo mensen sabi, bono zo ook, ik zei nog bij de wetman. Maar Sam, wel met... Maar dat gebeurt toch? Ja toch? Dat gebeurt toch? Dat heeft ze ten maar zij de me go in tapasanten. En not die des maar voor doen, des maar ook eraan. Maar alles aan apting. Ja. Maar dat we gewoon trouwens. Want zij zit nu in Europa en waarschijnlijk denkt ze ook Westers. Niet dat ik denk ik dom, dat niet, zij wordt niet tot het assansam uitvoer dom denken. Maar voor mij een clear ding, want ik heb nadat laten zijn dat ze het programma moet volgen. Zodat sommige mensen hebben een verkeerde stelling, dat dat ze samen luisteren en het aanhoren. Daarom een beetje persoonlijk tap aan. If je zegt dat sommige mensen nu weer jas en das, sommige trouwens die knap af is kerkie, sommige trouwens die trouwens minister, president, datra, advocati enzovoort, dat de allemaal, de meeste dingen, die den bigisma voor, den bigisma doen, forum dem chineng ting zonder de bewana dan faresma wan de bekwetji geestelijk met ihaling. En trouwens no onderhouden die den kisa jas na da sofa papira, dan in trouwing, dan in waka abakra futu. Na fade waka abakra futu, dan lukuf die den de verkoper trouwens aan onderhoud is behoud met trouwens den fadong. Dan aan sabi des ma fu no be abi en het tak no be pote in. Den taki, mevrouw Angelina, ubigis ma wan spreekwoord het taki. Ne ook dat die idee anenge a kiyotongo, asana tronge dem chimakta mara wa brokenji. Te wani fadong, iwan long, dat zeker iwan fadong dem loin dungru. Sensi bi loin dungru, na zeker yo fadong so yo stotu. Basha lekker Nederlands uit dat besamtak. Omdat aan mevrouw Lo in Doemroep door een vraag aan een stellingsartikel, aan een stel een vraag. En content dat ik zeg het keihard. Dus ik Lo in Doemroep, in een sabi, en te Lo in Doemroep, in een sabi komote, in een sabi ego, las dan pide. Letterlijk is het zo dat wanneer je in het donker gaat rennen, in het donker, het is pikdonker en undisi una ex-militaire ook kan beaming, omdat u draait alle de oefeningen dat die oefeningen bij nacht waarbij je handpalm ja die plak. We zijn live te volgen hè? Die plak je handpalm kon hij dan imagine die handpalm naar die tot die anuso. En als je daar gaat beginnen te rennen, ga je zeker vallen, sowieso. Maar, en met alle gevolgen van die. Maar in het Nederlands zegt men ook er is ook een bepaalde spreekwoord die zegt van hoogmoed komt voor de val. Ja toch, hoogmoed komt voor de val.
En het moment dat je met zulke stellingen komt en dat soort dingen, niet dat we de persoon bespreken of zo, maar omdat ze nee. maar idee dat je dit maar doen nooit. Maar Ze had die mensen hebben inderdaad desma tekort aan kennis. ja, desma in doen boomvoer if je go a geschiedenis na voor slavernij. Dus je dat je tot op een gegeven ogenblik We kunnen niet dat basje, Oké. je me kan vroeg je broka vroeg voor zijn leven. Oké. Maar dan gaan we traceren. Ja. Zij de, mijn actie mezelf af aan mevrouw die actie ooit, den Joden zeiden den dan 40 eeuwen in Australië voorzien aan zogenaamde verlossing komen. 10 euro kon asani. Ja, en daarom dat mijn status napu, Godsmolen maakt langzaam, maar zeker 10 boosaardiger. Dat nooit dat Christus nooit weer roken. Ja toch? En zij merkt onder de gemeente steeds meer splitsingen komen. Absoluut. Na aan de hand van vraag zal je stellen om wie man naar de sabi. Ja. En ze zal eeuwen die epsa. Ja toch? Nou, 2000 eeuwen bijna, 2000 jaar dit ba. Ja. Aha. Oké. Dan we komen bakken. Zij dan actie bij Mohammedanen. Het is nu de goeie niet nagesproken natuurlijk, maar het meest gevreesde bijna geloof, de extremisten. Ondanks Mohammed zo geweldige krachten toe bij Chibrobiala en zo Sandati, maar luku pedende en luku van grondtappen vrede in bepaalde zaken. En zij toen de oplossing dat nog ben kon direct. Zij de actie de Hindus. Wanneer we spreken de Hindus, maar bij een van de zijn twinsplitsingen toch? Ja, ze hadden daarom dan Aria. Want de op 16 miljoen goden. Maar toch, feit dit tussen ding, jugu, en toch waren ze onderworpen ook aan de Engelsen. Dus, de taki dat met utaki, ibijilo in Tungru. Aan mevrouw bijilo in Tungru. In begrijp me per motor. En pemego. Want misabi pemik motor, misap pemide en dan sa pemego. En dat is aan mevrouw missie apisi dat. We maken de aantekeningen. Normaal we nemen aantekening. Maar hoe kan horen pisi dat bij. Daarom is stel, jij weet niet van waar jij komt. En jij weet niet waar jij op dit moment staat, mevrouw. Laat staan waar jij naartoe gaat tegen omwinti. Want eigenlijk zei je ja, ik chat u bigis masana adorai en nee, ik bigis masani. If you nafstranan tot die kan dus ook chara bit adorai. Want dat de roko en dat dat pepe zo komt pe de roko na de sandisi. Slavernij afschaffen no consumer. Obia meke. En me komt tegen is dem bete want dus maar buskondra unuta fu oko barina. Dem te taki sa mekine temi sama da pe jukamo mi jaso. Ja toch? Want den kom mi te to dat mi sabi den kunu ma da sabi mi kunu. Ju lo wek moto uit mi. National erni. Mi bende en mi tang pen bende. Mi sap suma gwe. Maar die je weet dat na de eeuw kan de FB's man leren sa peek motor moro. Maar gelukkig want to leren en de sabi taki adapte motor. Dus de takasa de kot is niet important. Kochamin. Maar afrodis kotas niet na minder maar ede kan draaien beter. Ja. Dan we go door. Er is heel wat op de plantages gedaan. Voor TB lowe, voor beetje verlichting. Dat die ben kan zijn, die ben je lowe zomaar, dan ik overleef. Voor die kan, abi wan fasi, voor doe voor overleef, voor die kan de. Dus dat je dan nog bestaan. De nakomelingen nog bestaan. De nog bestaan. Want dat die ibo de daar busi. En na orbidis maar want de inji die ben die slapen, want we vergeten want dat die inji ai den tukchi masra ja kondre masra nga ching basha ja so les de beetje boela de inji nyan slapen na itu dan ik inji banyai predi sowieso en samen den roko aan bepaalde sani
in het geheim, cultureel, dus geestelijk, voor je oplossing komen. Sam jongens waren mevrouw, een voorbeeld, Sam haal naar de intra, geloos overtuigen en dat Sam nepsa binnen one thing en vijf one. En den taki, ten roko in fire song, en tukaba taki, dat je nyang kou, je onder, shooting je onder een kou roepen. Ja toch? En dat heeft ze nou langzaam maar zeker. Want, dus, te doe bepaalde uitspraak, dan je potje in een vloek of in een bandi, smano potje mano man komoto. No one liba wat rano was en puro, nog zeg. Zei de, a koning die wende die afschaffen met de verslavernij, was hij koning Willem-Alexander III? Ik denk van wel. So, dat mi nog maar tegen zo precies hier. Maar suma saben, dat sabi suma metaki. Als aan met de halen trekken, want de Engelse staat hebben abi vrijgbaar. Maar de Nederland ben de breed wang en de maat naar bewani, daar ben de halen trekken. Dat was obja making seranang. Voor ben dwengi a koning, want ten ook obja making seranang dwengi san te Nederland af. Mi kan takken, want mi kan dwengi. Maar dwengi tu pa de nodig, niet onnodig en niet negatief. Lek faso wan takanga takusan me Euroko. We, takusan de fan no doen. Te ogre kayu, sa te ogrim naki ogri. Wakti archino. De Noord-Korea bedrijf Trump. Na kumusan Trump tegen. Maar vast van de wat interpreteer me. Dat fout. Maar ook dat me beantwoorden die van euro kan takusan. Dat overdelen gaat. Dus wa obja meki na puketi na peden pe an unjuka e meki gaman puketi awantaki broka keti dapa obja meka daka presinenso dapa obja meki fu dwengi a koning zonder den sabi vanzelf taki de a onderhandelen dat orde want de man bij die onderhandelen aan buskondra nga so het meest en dapa eerste regering se kan taki want dapa de man fu vrije niger stop dat ben in buskondre. Ik kan dat zeggen want niet. Want alle de eerste regering zit in een kolonialiteit met de onder bakra. Ja toch? Maar dat ben je den graman den basha den bestuursstelsel ba. En dat ben je ook met die voedwingen die den teken niet als dat naar Israël af. Dus ergens hebben ze een grote bijdrage gegeven. Dus unom taxan zomaar zou nog sabi. Maar ook foto. De man die bij Abden sabi. Die den bakabus negeren bijvoorbeeld. De man zet obja para, bus ne bende bus plantage obja seti en samen daarmee in zitten de obja miti of obja mamiti zonder mi tegen erne of soft tegen wansani wabu code die we takken voor zoals repirelo zei de takina wama makuba bobi okumamba wama kuba bobo sanda wama bobu dringi wan group hier wasu de geestgods werkt in ons en het bindt ons de takja dabakwasa driehoek aan een vadom a 3 voet patoen. Dus ik ben heel mijn boodschap aan vrouw Minasani, maar ik heb de gelegenheid aangegrepen om de mensen aan te geven dat ik unojubi is maar borning. En de mensen hebben niet alleen zomaar de zet in. Bakabusi street tot de vrijheid en nooit denkt in schrift over nooit denkt over Zani. Ook daarna Bakabusi street en de Bebribi, de man de Bakabus dingen. De street tegen de wetman. Peden barwa kapten Brosu sa ete yadiwa her peloton bakra zodat in nga ready musul. Leki chimboy tak. If uno one de da de wan shitamara. Up Thomas draigo bakapoto. Leki chimboy den draigo. I ben denken dat I ben samen met Obiano bende. Als onze spirituele krachten niet aanwezig waren. Oké. Dan ik vind dat het onterecht is even dit stelsel. En te meer. Alasani etik ting na ting emeki ting en sing emek san konsdom. San nef zijn one day. Sanina fu one thing. Zelf alle wiri nego one day sin one prapi. Na uwa baka trouwen. Met me tegen mevrouw als 2 olifanten om 12:30 in een vat gaan. Olati denk motobaka met die pitje gelijk om 12:30 komen ze. Als ze 1 voor 1 de tijd
1 voor 1 voor de klok toch? 1 minuut voor 1 in een vat gaan, komen ze. Ze kunnen niet eerder of later uit die vat terugkomen dan 1 voor 1. Zei je, de normaal kan je zeggen, na 1. Ja toch? Dus san nee compositing. Maar san, me haal dit aan, me kan dat ik weer voor heru ja mevrouw. Ja. Zei je. Omdat u bijis maar pijn nga shweti. Den pijn nga brudu. Den pijn nga aiwatra, ayobi. Kumanti taki. Den pijn nga de libi. En ze hebben gevochten. Keihard. Zodat wij en u daar mevrouw en ik vandaag deze uitwisseling kunnen plegen. Die de umantak zo. Look hoe daar ons. Je fossi dis moments doen ja etak ten sandisi. Nee. Tot de jaren volgens mij geboren schreef je in de tijd dat die niet ging aan de kant. Want weet je was totaal niet geaccepteerd. Dus er is een proces dat gaande, een revolutie, er is iets gaande. Dat die is gaande. Die schreef boeken, Luca de Jaso, sekere sumani u kan dus zo wani ade. Tras mij schreef je toe en me respecteer en tras mij schreef je. Maar in elk geval wint die in mijn proces dat alle vlak. Dus daarom me haal dit aan. En te met dat zo me na atibroera. Ja, praat keihard. dat me wel actie basiramon net tak jongen. Afas fay taki la jes taki atibron. Nee, na sane taki. Leuk me shai me lafu. Me na atibron. Absoluut niet. Maar na some taki ke batemi de in. Nee, dus ik ben in een baan. Aan mevrouw nom 4 en schrijf aangevallen. Nee, ik ben niet aangevallen. Ze moeten niet aangevallen voelen. Ze is eigenlijk top hit voor haar programma. We hebben er speciaal uitgekozen. Dus maar kan go in actie afvraag tapsani. En ik vind we een boom vraag. Daarom hoe weiger voor pitje en hoe en dat het zoveel aan. Ja, omdat het bij velen nog leeft. Daarom mevrouw van Samson. En hoe vali aan hoe lobby. En het is best la vraag dan we nog continue te partien. Want die mensen want er aanval me ook kiezen. Maar met motor ja. De man val me aan isabi. Dus je know aben persoonlijk tegen. Nee. Ja, dus met een kas aan de wat fax maar de hoge nee. Ik heb het niet tegen die mevrouw speciaal. Ja. Ik heb het aangehaald omdat we er hebben gezegd dat we het zouden. No, We hebben het gezegd dat we behandeling tapu asani. Dus die mevrouw weet het precies. Ja. Dat we vallen aan. En tegen de mi loben. Mi no shemam loben. En het tegendeel in our eye-opener. In our eye-opener. Want ze heeft iets aangehaald waarbij velen dan mee zitten. Ja toch? En bij deur op attack aan het blad voor de mond, ze vraagt het gewoon. Maar men zorgt ook toe, aan alles aan je jere soms, zijn sweetie die je, boom, en soms, ze otaki kan de nog komen bonji, maar juist bonji. Dus daarom. A orakel, a shweri, Auroko. Ashweri, Roko en Ashweri de raplik in alle de handelingen. Zelf tot dat na van Boni. Want we maken wat die van die voor Boni. Maar we op de juiste gasten hier. En die daarna die poden. Dan aqua maatschappij pe wat losma voor tronsani. De trompijima in de maatschappij. Maar dan vergeet je dat je den grauw voeding. Trouwens nog sabi schreef vanaf baby of vanaf een beer of vanaf een ching. Saden doen dat je ben kan tromen. Want anders in de boter me. Want dat we een feestelijke fundament die in de bouwen kan nemen. Oma of opa dusanji die in our idee. Omdat die opa of oma no bewani tak tamara. Je moet kolek in. Ja toch? En die trauma's zijn niet vergeten. En vooral dat zijn wat Europa. Niet allemaal, de goede niet nagesproken, maar de meeste hebben een rare denkwijze die erop na. Maar wint die anno tovenarij. Alekva wint die anno te denken dat je kan doen, boon te denken dat je doet ogri. En daarom zeg ik mevrouw van Samson, niet denken van de kwaad naar de zelf via letina pistati, maar kwaad vergeld je niet met kwaad. Na so bunka win ogri. Maar ding
mi abi wan trapis boskopu de ensma di eden kitaki teide duman de kan du boy kan dogri ya bisma de dogri madat na wisman Special. madesma de pratanen taki nanga ko taken so me dogri me ti umanga ogri mi awa angel kuman morala sma mi wa no background tapuma meg de sa poansani mi de down bar te de japonais sabi sayde so me le sabi suma na densma on mihin so je le sab grondtap moro boom want soms van wie je niet denkt ik motor zodra als maar daarmee in koersverband dan heb je regels dus instituut op regel altijd met regel altijd met mi weri erni die is ja met tida dan nami dem ben daar strana na erni be charma la si in ben kan pini ai verkeer erni cheer you na leiping maar erni sa mi weri de sei mi in zo'n actie met mij te brengen. Mikra, als we met Jimmy opdracht en zo. Maar mijn moro want trouwens, ik ben gelijk aan een ander, aan ieder. Maar zodra ik pas je regel toe en als men kan fouten, ik pas een regel dat in de no moro. Dan is als men bij ook 20 jaar aan, 25 jaar, 30 jaar, is maar die ook 45 jaar aan mij. Want sinds ik Jimmy Roko. Dat toch spijt is soms dat als maar dat die moest dat na dat 20 jaar dat je ook kan op profie krooi. Dat komt dat alleen 20 jaar je ben krooi toe, je ben de medeplichtig juridisme is rotoi, je ben krooi toe, je ben preadem bakru barba, je ben die den bakru nyantu. Maar je weet dat net. Die je doet aan die niet door de beugel kon en met trek je recht. Kan was den bakru te je pen per je sabi. Maar die trek je recht dan direct min op moro. En dan neem je smart kwalijk na tan sokaba. Hamasama. Na libi sama mana hamasama. Des masama neem kwalijk die ko breuk den verstaan. Dat ma die tak den standaard fama. Ola nga euro ko dape. Ja toch? Ja. Ino be shi den standaard. Sei die no skoifi. Ibe nyanda pe dringi. Want de nyanda ta krusani dringi den. Opgepas. Wan je in dit taki. Want ibe nyanda pe dringi den. Maar alles maar door tak merkwaardig. Miere. Actie wan be de shi wan de fame meka bakru, fame meka kroi, fame poteng, fame sani. Ino kan taking om dat ane comfort. Schwer gada no san fi Mexipotame bia. You sapsa shweri, ya shweri pichi en sapsa shweri. Toch ondanks ma overtrain, maar je paien na ngai libi. En mi no wante dete, mi loba libi tu. Dus daarom me hoor die des maar voor, taki, usabi sawe taki, usapsa une taki, want sayu taki papa winti taki you do. Het woord is vlees geworden, maar het woord is ook tot stand gekomen. Daardoor zijn sani ontstaan. Ja toch? Dan me liep dan een prijsvraag die trouwens taki. Samen de fossi, watra no so stong, de verklaart die niet zeiden. We liep dan dat die. Maar jij zat ik even abra. Ja. Maak een beetje water. Hey, toch? In een donkere periode in Amerika zei ik dat ik breedte dat zo'n sanipsa omdat vandaag aan de dag kan de ademtjes op de morgen trouwen. Dat ik breedte dat als aan dat tipsa. De wetman na ap chisanisa Hitler mekanga de drape in de Tweede Wereldoorlog. Met tide aan de dag tjanga no. Chisani in vergelijken Chisani in vergelijken naar slavernij. Na Chisani Golku ome menu. Nee, maar tegenover slavernij. Dan op Chisani wat slavernij bij de wasani voor heel groot tapu ook toe. Maar zo furus man de in Tweede Wereldoorlog en tenanga no den dat die esuku herstel en betaling aan alles op sani de esuku voor autoriteit voor sani websa en de voor nu bij de om duizenden maal moro buri
Kijk, nog kan tak yung zo aan zijn schwitigi. No, ano kan. En dat me bedoel als ik even terug mag komen. Ja, ano kan. Dat die zo'n smaak naar Europa te nemen bereikt van Sranaman, dan hebben ze een rare denkwijze, een rare kronkel. Ja. Dus dat zou me bedoel, daarom reageert op als voor mevrouw van Samson, maar nu pers mevrouw van Samson of posing. Nee. En Ernie had wat moois aan. Mevrouw van Samson taki, het dringa bobi, dan op stellen vraag. Maar dan sabala sa. Daar sabala sanika. Ja, Daar zomaar apotheek komen. Dan had ze beter ons gezegd van, breng dit als thema. En dat hebben we gedaan. We hebben het als thema gebracht. En niet aangevallen of wat dan ook. Want te ago denk je, ago pot in lijn bakken, oh je dacht naar dat odo. Ja toch? En dat soort is weer bedoeld. Want topperlijk Nelly Koman, Ja. dan in het takje breed dat, omdat Asani daarop ik ga Holland. Mi ego naar Holland. De eerste drietje. Bijna la de mi kree. Bijna la de mi kree. On adjes mi moet in zakken koen wan bigi olo di grijs wan mi koen na ten die winter de bigi. En na Sokoru, na zo grijs spookland Jimmy. Mama is op tak milas toch pas hier. You breed tak yeta serena, ibe sama ta ana Afrika. Kwet mi breed dat mi da seranan. Maar Ugo dape papa en Ushi. Dan Sranang is bij uitstek een paradijs naar Grontapu. Die desert met hij want dus mami de na kapasaka. Des ma say wakai tak strana e pina gado strafu. E fu kale krana nga trakondre une pina papa. Umek muiti ude wang. Adesso para que we haru srefu we diswe dat na asrana sistema. Tide a moxi do moxika wang. Na wangrom ma a wang gado a wangrom ma a wayeye wa be echaru. Ide Japanese, ide Hindustani, ide Sinesi san. En ala pasi kibra moxi. Luku mi chimo da pelu fe wi la na mamboy. Luku erni fa erni ta. Doe je En ja, pingi tu ini. Dus ukor saudo abi unepinaja. We hebben moeilijke tijden en dat mag. En daardoor zet je je in, leer je beter ontwikkelen. Maar unepina, op geen enkele manier smaakt dat kasan dat. En ik kan dat geen manier verantwoord. Bode possible. De sma de lugu bijvoorbeeld als een actie was je van de wanta Afrika. Me ook toen we wanta Afrika. Den jim grong ala Gado, o her bigi pisi de juda beta ku kan kon so la ngau kon afugo me papira we kisi fugo tang. Yusre fide matei afugo do sasa. Ebi a presida per. Sasa dio ala o presida pe en na de ma aba presi. Na de ma sani de ma ju. Na u kan go da go bauda go tang. ya wasa sa de gitu na de mot ku western union. Dat den you? Ja. Maar masyarakat dat hij doet Marokko, dan daaraan komt niets en niemand. Esa fusaide met kapotu ja zo na sarana fu konta sarana. Esa fusaide met awaka zo dat na ja zo umtam. Want afas foude. So dugo da pedu ushi taki mbore ja of unuare. Ja toch, uno guetange maar om terug te komen, is mij het tak bepaald. Nee, maar ik vind niet dat ja, ik zou ook niet in Afrika willen wonen nu. En maar binnen zat tak ook toe taki, abon taki wet man, denk me voor ouders kapon ja zo. En dus zo weet aan het. Als aan toen nog vergeten, wij wonen hier dus ik geboren ja, zo je weet niet beter. Je weet niet beter. En dat nu wat zo doen. En na pe je geboren na daar, pe je wat je. Kom je wat hoor even en. Une vergita pisi, une trove apis dati. Gedachte en asabi taki en wetimate ku voorouders potini pina. Na katibo. Ja, als hij tori disi, dan isabi uku asul dat ito. Display dan ina peloton funu, bawa bakaraboy. Maksud si de bakaraboy. Tegenwoordig onwalisi machine. Dan jaren bakadati di motadils dan bebita mawalia water kan. Dama ko kami dama te ama banyo o di kana ikan falka. Ita pun de yung na meluka mo siya ma misabi pe baka.
Dan amang herinneren me dat yo denki a inaksta bakara boy sambe di na peloton fidu beda suda tina ta a you longer than san you ubi dat tori. Da op een gegeven moment dat tori contacti da mo denki me tak yo nga semsan saneli ko man taki da op denki me tak jongen da mo nak me ons schouder kloppen je moet blij zijn dat mijn voorouders papa Apoli dapen. Apori dus heb de man hoor me kan hem chieren Apori dape bas Apori kanga no de teme solisi mere sa charles me shen dape solisi fes de wentri e begi money mari dat boy mi no do next time mi no tak next maar asan say hal and dape ado tipe ide ne tapu jana japere bigis maf mi guru wasi angala de so sandati yo follow go luku fata mam no do next time en atela du de be du guru we risali tak mi mi do wasana Oké, dus maak ik stel op hoe bel. Dus ik de reactie omtrent onderwerp zou die deden. Want vorige week hadden we eventjes in een andere richting, maar die waren specifiek van onderwerp. Ik wil actie terasa nu op Puri. Ja. En hoe je gaan hard takken aan de zandar, hoe je gaan zandar. Maar jou zo. Ja. Mooi. Dat ben mooi. Ja. Mooi zo. Ino ben kan gones ma ku be roko to. Sana ku eta kito. Tak tango bopal de lei. Sabi, het is heel veel gedaan. Ten hoe ja. Nee. Mooi zo dat je verstaat hoor, papa Kobe. Mi denki a stem sabi. Mi no man tak pas norma ni ay komi bekend voor. Maar ja, dan sabi ka ba? Es mas abis pa no tigo dok mi nga ba siya no mga katimida na strategy di fibis man no sprekuan. Ja. Ay, lupa sim sabi. Ja, let je papa, je gratanje. Ay, echt dichtbij. Ja, oké. Maar ik ga bang hè. Want laatst mijn actie nog veel, dan moet ik zeggen je belt die. Oké. Ja. Dus ik hoop mijn vrouw van Samson en Archie. En we zijn er niet vijandig gesteld. En tegendeel abitje om een discussie. Dat is goed draait je door. Maar jou zo. Ja. Omdat ino sande Afrika. Ala nyungsu sawe kiti ku Afrika na wetma e cara nyungsu. Dat mek unwata Afrika. I abi omen kondre in Afrika sampo moro Europa kondre. Ya omen kondre in Afrika. Te ma abi ben e rei gewoon so. A kondre sa ugo luku. A situatie zo gomiti. Na wa typisch Afrika in vergelijken na leki. Die idee in doministraat dat je vergelijken met een herstranan. Het doministratie wa marubi dat je dat stranan boom. Na precies de unuschrijft toe het tak voor Afrika. En dat no boom, want alle nieuws zou ik voor Afrika tatakru na wetma en jara nieuws toe komen. En dat beku wetaki uno wangota Afrika, want uno waka ala de kondre toch. Dus uno tak ook toe voor Afrika tak uno wangota ndape. Want Afrika is een boomdigi continent. Ja, dus dat ons sabi uno. Tak yang voor fasi want we itu. Het weer verder kon ja. Nee, maar omdat dat be contact na fesi daar
Ja. No. Nee, maar daarom hebben we het begrepen. eerder gezegd van naar P geboren, naar de P atide. Ja, sowieso. Precies. Ja. Well, no, Ja. but Okay. that, you know. Mereka ma archi hukum. Icen baca. Lukuja, di undi si dugo Afrika. Ushi ala tu sei fu Afrika. Memang ugo in palace, ugo arkija ugo in palace fu Gudumang, ugo in palace fu Não sou o Gudumang. político que eu quero só com o stream. Ugo nee mi wan sorry wan sani Ora- ugo ora in ma- palace ora- ugo in palace fu Gudumang sa Gudumoro de filmster fu Hollywood. Dat mi wan tegi ugo na de press drape. Ugo ook tu pe ushi pe bepaalde verveer sani san je mai tegu dan live ushi de. Nee, maar we zijn ook geland. Ja. En we hebben vanaf dat moment moeten uit de luchthaven hebben we wolkenkrabbers gezien. Alles sani. We hebben viaducten gezien. Ja, En na 3 uur rijden Dan hebben we huisjes gezien van Ja. klei. Je sabi toch? Dus een, Dus Ushi pe pie siriba doro sei in toko toko. Ja. ushi de Mi san dat krei aneti dat ik siriba tap bedi dan chi siriba doro. Dat we dus bedoel. ushi de san dat hier papa dus Dus ama saya denk dat taki- uno ushi Hussein, mooi Hussein. pisi. Saya tak no fout No zo, fout. maar ushi ala tu sei. Aan de tentoonstelling hoe Abifu Afrika. Nee, Het dat is gewoon het gevoel dat we Ja. het Surinamers zijn, daar zijn we trots op. Oh, dat is Dat het. natori zou wangi. Demi go na Afrika minister wat je bere. Eerste klas aan de wanda. Ja, na high tech met tegi. Is het met politie begeleiden, kan die WhatsApp dat ook doen. Ja, maar na wansi dat u dankbaar toe dat je iets hadis komt. Want vele discussies zijn wel ook goed Ja, met de hand op tafel, maar dat we verstoten. absoluut. Ja. Nee, No, no, no. no. Misi urak me kombra sai. Ja, grapje me ki. Why you did that? Nee, na pobi smak moto. Ja toch. Ja. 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 Juist, dat na verschil. Dat betekent mij met kwam fout, ja. Terwijl Afrika bestaat uit 42 landen. Ja, precies. Precies. Dat is wel zo. Oké. Maar hoe geografie? Thanks voor je bijdrage, mijn brother. Oké. Yes. Yeah. Is je zijn attack makanda? 100. Abe kwa lok tu uko kwa sa usrefi. Ide fa ya laia sa tapapa ni. Itiko. Ini ko. Maja usul. Hallo. Maja usul. Oh, ja. Maja usul. Penterin. Ja. Oké, de stem. Kan de stem tak kom. Soort continent juk moto. En die nog strana. Mano Fernando, we kon dat dadelijk. Sa pati ko. Me baru odi me barala de brada na sisa mina kata kondre, me bade odi alasma kata Europa. Baru allemaal wel speki odi. Mooi thema, mooi onderwerp. We volgen en we trekken de vergelijking naar Kota Dentra Kondre voelen in een Caribisch gebied. Saina Sem. Dus we trekken de lijntjes, Kota en zo. Want toen zijn niet. Ik reactie voor een dame die pottenstelling komt op Facebook. Een man teken kwalijk. Een baas eigenlijk echt zo teka stelling toen ze letterlijk want ku taka impressie voor afati van chaka sesi abe de chiso leki dat meki erni actieef basi be ati brong na adama en tapa afat dat die adama reageer want hij is licht teke leki na ati brong na maar later pas als aan de kunde dat die ano falu fale ang mana afati fa Maar tegelijkertijd, Oetjaren kon gelijk naar in volgens mij begin ze de zorgen dat uno vale aan en tegen de en een sterva programma te omdat Oetjaren kan festival.
En op geen enkele manier vallen aan, hoe trek vergelijkingen. Fos u kon dat onschreven. Dat zijn alle den trouwen, de anderen zijn ondanks zijn trouwen die zijn superieur voor grondtapu. De nabasi, hetzelfde proces de mek mee. En voor de verborgen, die trasman no sabi. Die wil ik bijvoorbeeld als een paar bunker samenhaal aan. Dus mijn denkie, mijn windpraat dat ik ondanks niet tegen schrijven. En ik actie naar mijn stem verheffen dat en zo. En je zag me toe. Te met taki. Juist. Dus, Adam en ook is no wat extra denken dat ik vallen aan. Dat is niet het geval en het zal ook nooit het geval zijn. Want het is niet de moeite wat je geval was maar aan dat een positieve of kritiek dat opbouwend is. Ze heeft gewoon opbouwend kritiek, maar aan mijn plicht naar leggen aan fin van sani. Want den taki, alle den grichibi, no saba fin roko. Maar perum, mi patron, maar dat natori, zo een pot fini. En dat ik kan dit toe, even je missing, essence zo leggen voor die. Want hoe je legt uit vanuit een wetenschappelijk visie, hoe aje je visie van aje je eschatori en van in bescherm apisante je taki, in pura film liba van dat op je taki. In taki nafu dabrakwa. Want zo'n sanjo tak tapi leti madaina leti moro, en die tiki leti horai fesi. Dat na apisi voor winti sa weet taka fesi. Het is meer, niet letterlijk, maar meer figuurlijk je tjabo palen san ka fesi voor potas maar dat apasi. Precies. Nee, Ernie heeft het tactisch gedaan. Kijk, jij zit daar te luisteren toch? Maar if je volgt goed op aan stream, Ernie heeft het tactisch ingebracht. Sorry, dus maar dat nadat hij heeft gezegd. Hij heeft het tactisch ingebracht. Ja toch? Maar in leert Arkibasi. Oké, ja, Mo. Oké, ja, maar hoe begrijp? Ja, dat klopt, ja. Mo, Arkemi, ik ben heel eerlijk in mijn opstelling. Ik ben zo in Afrika. Ik ben zo in Basranan. Nee, after Ghana. Consequent ben ik in mijn opstelling. Ik zou niet in Afrika willen wonen, maar wel in Suriname. Ik ben